Ze binnen er hielendal kleer voor bij Comenius Locatie Marienburg in Ljouwert. Vanmorgen om 9 uur matten de eerste leerlingen aan de bak. En dat betekent dat er vanmorgen al heel betiet van alles en nog wat kleerzet wordt in de gymzaal. Het binnen de laatste puntjes op de i. Want de tarierings binnen eens al weken aan de gong. Nou, maar het eerste roosters maken we van wie ze het weer. We hadden haast 300 examenkandidaten, dus we hadden 3 gymzalen vol. Dus er moet al inplant worden, er moet processen verbaal maken worden, er moet surveillance roosters maken worden. Nou, enzovoort, zou ik zeggen. De squal is er dus klaar voor, maar hoe zit het eigenlijk met de leerlingen? Om harren draait het. Nog even de laatste dingetjes trosjen en dan moet het echt gebeuren. Nou ja, het is natuurlijk heel spannend, want het is gewoon je laatste examen. Maar het is gewoon een kwestie van leren en kalm blijven zo ver mogelijk. En dan gewoon maken en zien wat er gebeurt. Maar in de zaal neemt de spanning ta. Als je echt achter het tafeltje zit, is het dagsoorzaak bij het oefenen. Nou, ik weet eigenlijk nog steeds niet wat ik moet verwachten. Ik heb 1 keer proefexamen gedaan. Maar nu het eindelijk zover is het toch wel anders. En ik denk dat daardoor de zenuwen wel een beetje komen. En dan gaat de deur dicht en begint de tijd erin. En hoe komen ze er dan weer uit? Maar een beetje meer zelfvertrouwen? Ja, het ging heel snel. Ik heb het sneller gemaakt dan ik had verwacht. En is dat een goed teken? Ja, ik denk het wel. Nou, er stonden een paar dingen in waarvan we dachten dat we die nog niet hadden gehad. En wel meer mensen dachten van, dit hebben we nog niet gehad met de lesstof. Dus we dachten allemaal van, Nou, makkelijk wil ik niet zeggen, maar het was niet moeilijk. Dus als je gewoon goed geleerd had, dan was het te doen. Komt wel goed. Dus dit is de eerste voldoende die is wel binnen? Ja, waarschijnlijk. Nu deze toets een beetje goed is gegaan, heb ik wel meer vertrouwen gekregen. Dat sowieso. Nou, succes via de examens. Ja, dank u wel.